Nou, wat we echt nodig hebben is één, accommodatie voor de medical teams. Zoals we hebben nu een medical team van 10 mensen en een dame, Karen, was zo lief om haar huis te doneren. Dus ze kunnen daar allemaal logeren. Maar die hebben we dus elke maand hebben we daar een donatie van nodig van een huis. Wat bijvoorbeeld leeg staat en mensen zouden daarmee willen helpen. We hebben eigenlijk altijd auto's voor de mensen nodig. Dus dat is iets wat we nodig hebben. Een rental car. Ja, ze moeten hier naartoe komen naar de kliniek. Ze moeten weer naar huis kunnen gaan. Ze moeten ook 's avonds willen ze een keertje wel uit eten. Nou, verder hebben we elke dag, wat heel mooi is, de afgelopen half jaar heeft Wine and Dine, Moomba, heeft dit voor ons gedaan. Die hebben voor alle dierenartsen en alle vettechs lunch verzorgd. Dus daar zijn we ze ook heel erg dankbaar voor. Dus Moomba, geweldig. Verder gebruiken we handdoeken, lakens. Heel veel hotels doneren dat soort zaken aan ons. We gebruiken schoonmaakmiddelen. Middelen voor de wasmachine. We hebben hier 2 wasmachines en een droger staan om alles schoon te maken. We hebben syringes nodig, gloves. Ja, er is zoveel wat we nodig hebben. En ook mensen die hier op het moment dat we open zijn, dat is meestal 2-3 weken per maand, hebben we mensen nodig die ons helpen. Het zijn de simpele dingen. Een crate tillen, een hond tillen die nog steeds een beetje verdoofd is naar zijn crate toe. Schoonmaken, aanvegen. Ja, het is zoveel werk. Wij doen het allemaal heel graag, maar we hebben hulp nodig daarvoor. Oké. En nu, hoe kan die mensen contact met jullie hebben? Waar ben jullie? Op Aruba, telefoon, Facebook, website? Ja, we hebben een Facebook en dat is AWA Aruba. Ze kunnen gewoon zoeken onder Animal Welfare Alliance Aruba Facebook. We hebben ook een Instagram pagina, ook hetzelfde weer. Daar kunnen ze berichtjes sturen. Dus dat is het makkelijkste. Die worden goed in de gaten gehouden om te kijken of... We hebben ook volunteer@awa-aruba.org. Dus dat is allemaal mogelijk. Ze kunnen ook langskomen en hun telefoonnummer achterlaten dat we ze contacteren. Al die dingen zijn mogelijk.